later proeven ze het geluk van het nieuwe begin. Het verzet heeft van de jongens kerels gemaakt. En gevormd tot wie ze zijn. Door het leven getekende jonge mannen. Gehard door de verschrikkingen van de oorlog. Vaak te gruwelijk om te bevatten. Maar met nog steeds diezelfde warme inborst in hun bonkige lijven. Door afkomst en opvoeding meegegeven. Al liggen gevoelens van wraak en vergelding op de loer. Want het verzet, die even onbaatzuchtige als vermetende daad van mensenliefde en vaderlandstrouw, dat is oorlog in een oorlog. Maar nu is alles anders. Vergeten is de klamme lucht in de grotten rondom Valkenburg, waarin ze zich schuilhielden om te ontkomen aan de klauwen van de Duitse weerwolven. Vergeten is ook het gekraak van Radio Oranje, die hen al te lang bestookte met rampspoed en misleidende oorlogsretoriek. En vergeten is de radeloosheid van de onderduikers, die zich aan hen vastklampten als drenkelingen aan een reddingsmuur. Als we de bomben hebben hier, wat bedenkt ze met het weer? Wel, hij van eentje kijkt, vrienden is niet van ons aan het spreken, vrienden is niet van ons aan het spreken. Wel, het halve eentje kijkt, vrienden is niet van ons aan het spreken, vrienden is niet van ons aan het spreken. Oekase van de Führer, gewapende verzetsmensen moeten voortaan meteen worden afgeleverd bij de Sicherheitspolizei. Die beslist ter plekke waar en wanneer de trekker wordt overgehaald. Langs wegen, op pleinen, in elk geval in het openbaar, want geen beter afschrikmiddel dan een door kogels doorzeefd lijk. En Tjen Koenen, Hotel Smeets Huinen worden binnengesleurd. De eenheid van de Luftwaffe heeft daar tijdelijk onderdak. En voor het opgewonden, dreigende sfeertje tekent de gast van de avond een Panzer-SS-officier ingekwartierd in Voerendaal. Hij is stomdronken en luidruchtig. Deze plek ademt rampspoed. De lucht is er zwaar van zweet en drank. Onheil loert door de ramen naar binnen. Hier wil niemand vrijwillig toeven. Een van de Duitsers die hen binnenleidt, een ordonnans, ruikt promotie. Die sind zwei terroristen, sie müssen erschossen werden. Nog 10 minuten, langer duurt het niet, maar voor Yu Pengzheng moet het aanvoelen als een eeuwigheid. En vooral de laatste moet het ontgelden. Waarom die een revolver bij zich droeg. Hoe de man heet die bij de arrestatie is gevlucht. En waarom die 2 persoonsbewijzen bij zich had. Zijn antwoord dat hij hun kameraad nooit zal verraden. Verder heeft hij niks te zeggen. De ploertige wijze waarop zijn ondervragers deze hoop niet vergelden,
geslagen, getrapt, ze stompen. En de beide jonge mannen proberen op het gemoed te werken van hun doorgedraaide belagers. Joep beweert dat hij familie heeft aan het oostfront. Zeng vraagt om zijn vrouw te mogen zien, maar de pogingen zijn kansloos. Wilde beesten zijn niet begaan met het welbevinden van hun prooi. Er volgt opnieuw een afstraffing. Ik kan niet goed meer denken, het is eigenlijk niet. Ik wil alleen nog verdrinken in mijn leven. Geluk met ik delen, en mijn God de heilige zich dreigen zich. Altijd samen te blijven en dat te twee lichamen liggend in de bloede aarde. Twee lijken.
twee gezichten. Besmeurd, verminkt, geschonden. Twee lijken. Twee mannen beroofd van hun leven, van hun toekomst. Twee lijken. Twee helden.